juni heb ik een wedstrijd. Het is een voor-Olympisch toernooi. En dat is alleen op uitnodiging. En daar ga ik heen op begin juni. Zeg jongens, ik hoor dat in jullie sector nogal wat geleden aan bijgeloof. Hebben jullie daar ook last van, of niet? Ja hoor, Ja? absoluut. Mijn geluksbadpak en mijn gelukszeem, waar je mee afdroogt. En dan, Hoe ziet je geluksbadpak eruit? nou, daar heb ik de Europese kampioenschappen in gewonnen. En dat is zwart en gekleurde streep op. Het kan nog veranderen voor van de zomer hoor. Dat nog wel, ja? Het kan veranderen, ja. En hoeveel badpak heb je eigenlijk? Oh, veel te weinig. Altijd te weinig. Een stuk of 20, Ja? 30. Nee, wat valt me zo op, want jullie gaan, als je van boven afkomt, hè, hoe groot is de snelheid waarmee je in het water komt? Goh. 20 kilometer, 30. Toch wel Ja, meer, hè? zoiets. Ik heb wel Nou, gelezen, van- iets van van- 50. Kilometer gaat is het 50 kilometer per uur. Maar dat doen wij dus niet. Dat doe je. Nee. Jullie zitten op de middenplank? Of? Ja, 3 meter. Dus, maar goed. Maar jullie gaan snel genoeg om toch te zorgen. Jouw broekje hangt altijd aan je enkels. Wees maar eerlijk Edwin. Ja? En jij moet ook altijd fris. Ik zie al die dames altijd vreselijk met een badpak zo onder water even snel zo doen. Ja, je moet even bijwerken. Ja? En hoeveel broekjes heb jij? Nou, niet zoveel. Jawel, ik hoor dat je voor elke sprong een ander broekje aan wil hebben. Anders dan doe je het niet, zegt je moeder. Kom op. Nee, ik heb een stuk of 5, 6. Dat is toch veel te weinig voor Ja, een ik krijg ze nooit. Zij krijgt ze altijd. Oh, zeg. Ja. En jij wilt haar pakken niet afdragen, begrijp ik? Dat moest je vroeger ook al natuurlijk, of niet? Ja, dat stond zo grappig. Luister eens even, wat is zijn sterke punt, Daphne? Zijn kracht. Hij springt verschrikkelijk hoog en het ziet er erg spectaculair uit als hij springt. Wat is haar grote kracht, Edwin? Wedstrijdmentaliteit. Ze heeft meer discipline? Als een goede wedstrijd is, als zeg maar wereldkampioenschappen of Europees, springt ze op de best. Ja? Jij was altijd meer vroeger, jij was meer altijd lekker dol in het water. Jij al meteen erg serieus, of niet, hè? Ja, ik vind het altijd. Ik vind het nog steeds af en toe best wel eng al dat springen. Dus je moet je echt concentreren, want anders kan er van alles misgaan. Ja. En dat zou in jouw geval ook heel erg jammer zijn. Want ik herinner mij dat in jouw geval ook Edwin, maar ik herinner mij dat met name bij jou na de Olympische Spelen dat in Newsweek, het Amerikaanse weekblad Newsweek, werd geschreven dat het maakt niet uit hoeveel Daphne Jongerjans, hoeveel ze wordt. Ze heeft een uitstraling waar iedereen dol op is. Dus ze heeft veel aanbiedingen gekregen van filmproducenten, talentenjagers, modellenbureaus. Was daarvan terechtgekomen? Nou, nog niks. Maar hopelijk gebeurt dat na de Olympische Spelen weer. En dan kunnen we het wel doen. Wat ga je doen? Ga je een model worden? Ja, hopelijk wel. Of films spelen? Ja, ik ben best wel bereid om alles te proberen. Ik hoorde dat Blake Edwards, die man die onder andere, Bo Derek, dat die achter je aanstaat. Is dat zo? Nee. Dat is niet zo. Nee. Dat is niet zo. En jij gaat ook modellen, Edwin, over een jaar of Nou, niet? nee, ik denk het niet. Nee? Oké, goed. Oké, goed. Ja, ik vroeg het een beetje of jullie artistiek geïnteresseerd waren, want mijn derde gast, of de vierde gast dus, hè? Dus mijn vierde gast zit in de artistieke sector, heeft een fantastisch boek geschreven over een filmster. En ja, we moeten even wachten, geloof ik nog even. Hè? Wacht even, oké. Sorry jongens, ja, oké. Jullie staan, oké. Goed, ik maak dit even opnieuw. Ik doe dit even opnieuw. Job, is dat goed? Ja, oké. Goed. Ja, we kunnen nog uren praten hè, over de aanbiedingen die jullie gekregen hebben. Hè? Ben jij een sportman, Herman? Ja, ik duik. Alleen diepzeeduiken. Oh, dat doe ik ook. Ja, dat vind ik zalig. En waar doe je dat? In zwembaden ook? Of? Hoofdzakelijk in Spanje, hè? In Spanje? Ja, Ibiza, daar heb ik vroeger gedoken. Amforas op duiken. Ja. Oh, die oude mooie fase ook. Prachtig, ja. Goed, blijf in de kunst. Miami is daar goed voor. Ik drink even een slok op het succes van jou, op het succes van jullie in Seoul. En ik maak van de gelegenheid gebruik even aan u, dames en heren, voor te stellen. Twee heren die zo goed waren vandaag mijn gasten te introduceren. Deze twee heren heten de Morsige Jongens. Geef ze een applaus. Jongens. Holy cow, Ruben, that looks Jan Leferink. Oké, dat heb je goed gezien. Nou, hoe heet jij ook precies? Rob. Rob.
Batman. Ja, en jij? Hans. Hans Robin. En hij is Robin. Oké, jullie hebben een theatershow, hè? Een cabaretprogramma waarin jullie veel figuren die we nu ook vanavond hier zagen en zien, hè, te berde brengen. Ik dank jullie hartelijk voor jullie medewerking. Het programma heet De Helden komen terug, hè? Ja, dat was wel goed. Morsige types zijn Morsige types. En in tegenstelling tot de frisse jongens die zo lang aan het hoofd Wie zijn stonden. dat? Ja, oké, jongens. Dat houden we goed. Oké, bedankt voor jullie medewerking en willen jullie mijn volgende gast introduceren. Zo is dat. Holy cow, Robin, that looks like a letter. What is that? Heilige koe. Guest number 3 loves the famous and rich. Onze derde gast kikt op beroemd en rijk. He wrote a biography of a beautiful witch. In zijn laatste biografie zet hij Grace Kelly te kijken. This looks and this smells very much like the Riddler man, Robin. Heilige koe, dit is het raadselmannetje. A movie star became a princess, a dream came true. En in zijn boek vertelt hij hoe. He does his homework, his research is deep. Zodat je precies weet hoe alles liep. Robin, lees gauw verder. Hij verdiept voor ons zich in het heden en het verleden. Your attention please, for Mr. James Speda. Holy cow! James Speda! Dat is oké. Mr. Speda, welcome to RUR. You have just published a book about Grace Kelly. We all know Grace Kelly, you know, as a blonde American movie star who once married the Prince of Monaco. Yes, but your book, dat in het Nederlands heet Het geheime verleden van een prinses, Grace. What's the secret about her life? I thought we knew everything about her. So did I. When I started the book, I was worried that I wasn't going to be able to find enough material that was new in order to make an interesting biography of her. And I was completely astonished to find out that she didn't have just one secret life, but she had many secret lives, and that most of the things that we thought we knew about Princess Grace Kelly, were actually not true at all. I mean, your biography is the first one who mentioned her big list of lovers. Yes. I mean, why didn't the other biographers of Grace Kelly find out about her lovely life? Well, there was a great deal of protection around Grace Kelly in Hollywood because in the 1950s things weren't as open as they are today. Things like love affairs were kept quiet. And of course, once she became the Princess of Monaco, things were also kept quiet because she had an image to uphold. Yeah. And people have asked me, why is it that the people that you spoke to in your book, like her sisters and her co-stars and her directors, why they were so frank with you as the only author to be so? And the answer is that now that she is dead, they felt freer to speak the truth about her. And also that they thought that that image of her as an icy queen, princess, was one-dimensional, that she was like a cardboard figure, and that in reality she was a much more interesting and a much more complex woman. And a very loving woman too, because in your book you tell us that she had a love affair with almost all the leading men in her movies, yeah? Yes, From Gary almost Cooper all. to Bing Crosby. Yes, she did, and there was really a reason for that. We all think of Grace Kelly as a beautiful, accomplished woman who everyone would have loved. She would have been the apple of her father's eye. She wasn't. She was, in fact, longing for the love of her father, which she never got for complex reasons. He was an athlete. He was an Olympic gold medal rower. Kelly, oh yeah, the skiff man. Jack yeah. Kelly, yeah. And he wanted all of his children to be athletes. And three of the four were. But Grace was different. She was not athletic. She was ethereal. She was a dreamer. She was an actress, an artist. And he didn't understand her, and he didn't like her because he didn't think that there was much in the world other than athletics. And her entire life, she was trying to win the love of surrogate fathers. And all of the men that she had affairs with in Hollywood were her father's age. So that's your, let's say, your psychological explanation of her crush on all the men. You don't mind if I drop some names I picked up from your book, and you say the first thought you have when I mention them. Gary Cooper.
Gary Cooper was the first of Grace's co-stars. It was her very first movie. He was one of the biggest stars in Hollywood. He'd been an Oscar winner. She was starstruck. She was very enchanted by him, and they did have an affair. And he was married at the time, but separated from his wife. Bing Crosby. Bing Crosby and Grace had two affairs. One was in 1952, when his wife was dying of cancer, and he was seeing several other women. Grace was one of them. And then again in 1954, they made a film called The Country Girl, in which she co-starred with Bing Crosby and William Holden. And she had consecutive affairs with first Bing Crosby and then William Holden. When she married the Prince of Monaco, did he know about her past? No, he didn't. Grace Kelly's image was very strong. They used to call her the girl in the white gloves. She was reported to always be chaperoned on all of her dates, and the image was very, very strong. And the prince, of course, being in Monaco, he was not aware of the gossip in Hollywood. There was gossip in Hollywood about her affairs, but it never became public knowledge. So he believed it, and she had to undergo a fertility test before she could marry the Prince of Monaco, because it was extremely important that he have an heir. Yeah. And when she took the fertility test, she was rather concerned that it would reveal that she was not a virgin, because the prince thought that she was. And what she told the doctor was that the evidence that she was not a virgin was the result of a hockey accident. A hockey accident? Oh my God, my God, God. Whose stick was it? Yeah. Okay. The love, I mean, the marriage, the wedding, she had a fairy tale wedding, yeah? I mean, it was a multimedia event when she married Prince Rainier of Monaco. It was an arranged marriage, yeah? Was it a love affair? It was a fairy tale marriage for us, because all we saw was that here was this beautiful woman marrying this handsome, dashing prince, and she was going off to live in this huge pink palace in this Mediterranean country. But in reality, the wedding ceremony itself was a disaster for Grace. I mean, the press was climbing from the rafters of the church, and they were pickpockets stealing from everyone in the wedding party. And she lost 15 pounds and looked terrible the day of the wedding. The marriage itself, her sister told me that Grace had no idea what it meant to be the Princess of Monaco. She knew the prince exactly 1 week before she married him. And she was